1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Bij Rodricon Transport NV vond vanochtend in alle vroegte een grote brand plaats. Het gaat om een leverancier van bouwmachines op Curaçao. Verschillende machines stonden in brand en dat zorgde voor een grote rookontwikkeling. De brandweer heeft de brand geblust en samen met de politie wordt onderzocht wat de oorzaak van de brand is. Onrust bij Cura Holanda. De 2 hotels op Otrobanda en op Westpunt zijn gesloten en zijn inmiddels ook verkocht, maar worden nu gerenoveerd. Gisteren op sociale media kwam een bericht dat de werknemers echter niet betaald zouden worden. Volgens Jeannette Bonnet namens de directie van Cura Holanda wordt er op dit moment druk gezocht naar geld om de werknemers te kunnen betalen, maar waren er problemen met de betalingen via de nauwregeling. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. Op Curaçao zijn er momenteel lange wachtlijsten voor mensen die naar sommige specialisten willen. Er zijn wachtlijsten tot en met februari of maart volgend jaar. Volgens Alexander Saleh van de Vereniging Medisch Specialisten Curaçao heeft dat te maken met het beleid van de overheid. Die heeft ervoor gekozen om te bezuinigen, maar de wijze waarop dat gebeurt is niet verstandig, aldus Saleh. Hij betreurt de situatie en hoopt dat met de nieuwe regering er een beter beleid kan worden gevoerd. Het kabinet Pisas, dat meer dan een maand geleden werd beëdigd, heeft inmiddels 42 medewerkers benoemd voor de verschillende ministeries. Bij sommige ministeries gaat het om 5 medewerkers, bij anderen om 2. Het is de verwachting dat er nog meer mensen zullen worden benoemd, zo schrijft de Extra vandaag. De lijst met de nieuwe medewerkers werd gisteren verspreid en daarop is te zien wie bij welk ministerie nu aan de slag gaat. De aanwezigheid van een groep vogels op Boccasameer heeft de aandacht getrokken van dierenliefhebber en fotograaf van de Extra Stanley Ignacio. Het gaat volgens hem om de zogenaamde Amerikaanse gier of samuro. De vogels zijn naar alle waarschijnlijkheid geïmporteerd. Nu lijkt het erop dat de vogels ervoor hebben gekozen om op Curaçao te blijven, zoals te zien is op de foto's. Nadat eerder andere banken de cheque al in de ban hadden gedaan, heeft nu ook de Banco de Caribe laten weten dat op Curaçao, Bonaire en Sint Maarten vanaf 1 augustus niet meer betaald kan worden met de cheques. Voor sommige mensen blijven de cheques een mooie uitkomst, maar Banco de Caribe stelt dat er meer gedigitaliseerd moet worden om de klanten op die manier een betere en snellere service te kunnen geven. De Curaçaose regering heeft gisteren de jonge atleet Matthew Sophia ontvangen en hem bedankt voor zijn goede prestaties.
Sofia is pas 17 jaar en wist onlangs tijdens de Europese kampioenschappen voor atleten onder de 20 jaar 2 zilveren medailles te winnen. 1 voor de 110 meter hordenlopen en 1 als onderdeel van het estafette-team 4x100 meter. Sofia was aanwezig met zijn ouders en erg blij met de erkenning van de Curaçaose regering. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.